Dit zullen worden de nieuwe fietspont van Terhenne. Van deze simmerad tussen jachthaven Snekerhof en het café Portunus. In 10 minuten naar de oorkant van het PM-kanaal. Kosten €1 en de fiets kim mooi. Herman de Vries is van de speciale veerpont werkgroep. Hij denkt dat vooral toeristen hier heel blij van worden. Dat zeg maar 90% van onze klandizie straks wel toeristen zullen zijn. Fietsers door een dorp heen, die stappen wat makkelijker af om ergens iets te drinken of te kopen dan dat je met de auto door het dorp heen rijdt. Dus de ondernemers die dragen ons plan ook met verven. De pont in Grauw is wat kleer, maar net voordat er dwarsen makken is. Dit is een veerpont en die wordt helemaal elektrisch bedienen. Elektromotoren zitten erin, komen zonnecellen op en mooi grote accupakketten. En dit is wel weer iets heel speciaals. In Kwatten staan er maar liefst 60 vrijwilligers kleer om de pont te bedienen. We hebben ze wel nodig, want hij gaat varen van 's morgens 10 tot 's avonds 8. Dus we gaan dat in 2 ploegen doen, dat ze elk 5 uur varen. Dus als je 4 mensen per dag nodig hebt, dan moet je een hele grote groep vrijwilligers hebben. Want anders moet iedereen veel te vaak en het moet ook leuk blijven. Op 16 juli worden de eerste fietsers oerzet.